Dit is een van de mannen die gewoon voorganger is, die zich al jaren inzet. Hij is ook bij de Raad van State. Zijn naam eigenlijk wordt gebruikt voor de groep die de aanklacht heeft ingediend. Dus ja, ik ben blij dat hij aanwezig kan zijn en dat hij ons wat woorden naar ons kan richten over Zwarte Piet en misschien wel de brede perspectief. Nou, ik wil jullie gewoon de handen op elkaar voor iemand die was vast wel op tv gezien in de krant. Ze hebben geprobeerd hem klein te krijgen, maar dat gaat ze niet lukken. Want hij is gewoon iemand, hij is aanwezig en hij zal van zich doen horen. En hij is echt inspiratie voor mensen zoals ik, zoals Rientje van Zwarte Piet niet. En zoals anderen die zich inzetten voor een betere morgen voor Nederland. Dames en heren, mag ik de applaus voor onze laatste spreker. En natuurlijk een dappere strijder. Nou, voor Perez. Utrecht, ik ben trots op jullie, al die mooie mensen. Wat moet ik, daar kan ik niet over uitgesproken raken. Ik sluit me aan bij Knowledge, voor wat betreft die vrouwelijke sprekers die er hier zijn geweest. Knowledge, laat me je verbeteren. Die vrouwen zijn altijd voorop gegaan in de strijd. Dat is onze voorhoede. Die mannen van ons zijn watjes woezies. Want ik zie hier zo, merendeel hier is vrouw. En we hebben een minderheid hier aan mannen, want die liggen thuis te slapen. Of ik weet niet veel wat ze zijn aan het doen. Big up voor al deze vrouwen. Dank u wel. Ik weet eigenlijk niet, ja, waar moet ik eigenlijk beginnen? Al ben ik zwart als roet. Ik meen het goed. Zwarte Piet, wie kent hem niet? Zwarte Piet is de grootste hypocriet. Het is geen racisme. Het is niet gelinkt aan de slavernij. Dat is wat ons om onze oren wordt gegooid. Het is een kinderfeest. En daarmee bedoelt PV Nederland een wit kinderfeest. Want zolang als dat u hier staat, zolang als dat dit aan de gang is, dat zogenaamde publieke debat, want daar kom ik straks op, dan heeft men het alleen maar over eigenlijk die witte kinderen. Niemand in geen enkele krant, niet één van die mensen die tegen ons is en dus die voor Zwarte Piet is, heb ik ooit één woord horen uitspreken over wat het betekent voor zwarte kinderen. No way. Die kinderen die totaal gefrustreerd thuiskomen, want op school worden ze gepest. Een kinderfeest. Welk kinderfeest? Voor wie? No way. Maar daar blijft het niet bij. Want dat gevecht tegen Zwarte Piet is maar een voorhoede gevecht. Je moet het net zo zien als dat, zeg maar, de werkelijke strijd die nog op gang moet komen. Want er zijn nog meer dingen aan de hand in dit land. In dit land waarvan men zegt dat het vooruitstrevend is. Dat het een van de meest ontwikkelde landen is. En desalniettemin, in een beschaving, daar heb je een traditie nodig die erop gebaseerd is dat je een andere etniciteit belachelijk maakt. Nodig hebt om je traditie voor te zetten. En wanneer we het over tradities hebben en het afpakken van tradities, nou, daar weet Nederland wel raad mee. Mijn geloof
mijn onderwijssysteem, mijn familiesysteem, mijn naam. Wat nog niet meer van me hebben ze afgepakt en vernietigd. Er zijn weinig van ons hier van Afrikaanse afkomst die op dit moment nog een originele naam hebben. Ik ook niet. Ik heet Perez en ik geef het te doen om een enquête te houden in Afrika om te weten te komen wie daar zo ook nog Perez heet. Perez is mijn slavennaam. Ik heb nog niet bedacht hoe ik in het Afrikaans moet heten, maar ik neem aan dat jullie me gaan helpen op een dag en me suggesties gaan doen. Het gebeurt niet zomaar. Knowledge heeft het zo net prachtig verwoord van mensen die voor ons zijn gegaan. Je kan het van twee kanten bekijken. Ik heb het voorrecht of zeg maar het ongeluk gehad om in 1962 hier aan te komen in Nederland. En toen was ik alleen en ik heb het gevoeld, want ik was natuurlijk een roepende in de woestijn. Maar ik heb me altijd verschrikkelijk ongemakkelijk gevoeld wanneer het zo ongeveer tegen oktober, november, december aanliep. En waar moest ik dan naartoe? Dat naroepen op straat, dat mikpunt zijn op school en niemand hebben waar je eigenlijk steun bij kon halen. Er waren niet al te veel kinderen die op mij leken. Dus ja, dat ging heel moeilijk. En dan, zo langzamerhand is het verworden tot dit. Tot wat we hier nu op dit moment doen, dat was onmogelijk in de tijd dat ik kind was. Maar dat blijft het niet bij. Zelf op dit moment, op deze leeftijd die ik heb, we zijn nu in een grote stad en hulde aan die mensen van ons die in die dorpen wonen, die geen kant op kunnen, die eigenlijk ondergronds moeten hun leed maar moeten ondergaan. Want het kan een kop kosten, het kan een baan kosten, het kan ze in sociaal isolement zetten. Het kan maken dat ze je te maken krijgen met fysiek geweld. En fysiek geweld, dat hebben we gezien in de loop van de afgelopen tijd. Dat wordt niet geschuwd door de mensen die voorstander zijn om deze afschuwelijke, racistische en aan de slavernij gelinkte traditie in stand te houden. Let u wel, ik heb zo net de inspanningen en de voorhoederrol van de dames heb ik benoemd. Let u wel, u heeft 2 keren in het hele proces heeft u gezien dat er geweld is gebruikt. En allebei keren was het tegen vrouwen. De eerste was die mevrouw van Papua op het Malieveld. Die dacht zijn handje te gaan helpen. Nou, ze heeft het geweten. En de tweede was onlangs bij de behandeling van de zaak van die mevrouw die voor me heeft gesproken, mevrouw Gupta. En alle keren was ook tegen mevrouw. Fysiek geweld. Alle keren was de politie erbij. Men heeft het op televisie kunnen zien. Dus ook de officieren van justitie in Nederland hebben het kunnen zien. En ook het Openbaar Ministerie heeft het kunnen zien. En Nederland stond erbij en keek ernaar. Er werd niet gehandhaafd. En daartegenover kunnen we tal van andere voorbeelden stellen. Waarbij bij het minste en geringste een mediajacht wordt ontketend die weken duurt. Zwarte Piet, wie kent hem niet? Zwarte Piet, hij is de grootste hypocriet. Dit is maar die eerste domino-steen, dit gevecht. Want dat is het. Dit gevecht is maar die eerste domino-steen die ontmoet. Want er zijn nog andere issues waarmee we hier te maken hebben.
de meest belangrijke is de uitsluiting op de arbeidsmarkt. Direct gelinkt daaraan. Iedere keer horen we weer, 3 keer per jaar lezen we in kranten en zien we op televisie dat het werkeloosheidscijfer onder mensen van Afrikaanse of Caribische afkomst hoger is dan het landelijk gemiddelde. Niet een klein percentage, flink veel. En dat zijn geen onderzoeken die worden gedaan door mensen die eruit zien als ik. No, original Dutchman. Oké. Dan hebben we onderwijs. Ik weet niet als u vandaag tijd heeft gehad om naar teletext te kijken, maar vannacht zelf, of er is iemand ontslagen bij teletext omdat hij het per ongeluk heeft gezet. Ja, of hij is gedegradeerd. Maar dan, als ik vandaag lees dat in het onderwijs de scholen VMBO afdelingen opheffen of verplaatsen naar een apart gebouw om hun HAVO en VWO afdelingen weer fitter te maken, dan is dat een teken aan de wand. Ja, ik zie die 2 dames hier geschokt kijken en net zo geschokt was ik toen ik dat bericht vandaag las. Maar dat is de werkelijkheid van Nederland heden ten dagen. Die mensen die dat doen, die bereiden dus jongeren voor op het volgen van academisch onderwijs. Als ze dat op die manier doen, dan kunt u begrijpen dat dit ding, dit Zwarte Piet ding, waar ze zo hardnekkig aan vasthouden, onbegrijpelijk hardnekkig aan vasthouden, want het is niet te bevatten dat je zo vasthoudt aan kleur. Waarom wil je speciaal die kleur? Het kan alleen maar verklaard worden door een soort, ja, een gebrek aan zelfvertrouwen. Omdat je per se iemand nodig hebt om jezelf aan te spiegelen en je superioriteit aan jezelf te bewijzen. Het onderwijs, waar ze onze kinderen stapelen, waar we bij voorbaat verdoemd zijn om naar het VMBO te gaan. Niks te min van het VMBO. Maar het kan niet zo zijn dat zoals jullie hier zo zijn, we alleen maar daarvoor geschikt zijn. Dan hebben we ook nog die heren die ons moeten beschermen. Het etnisch profileren van de politie. Daar hebben we allemaal wel eens wat mee te maken gehad. Vooral niet met een pet op 's nachts gaan autorijden, want je bent de cross. Ik moest even inhouden om dat andere woord van Jan met die korte achternaam niet te gebruiken. Dat zijn allemaal issues die achter dit Zwarte Piet verhaal zitten en waar we aan het begin staan van zeg maar de strijd om dat weg te werken in Nederland. Ik heb genoeg gesproken, ik heb een aantal dingen aangestipt. U staat hier, ik ben jullie verschrikkelijk dankbaar dat jullie hier zo in Utrecht bij elkaar zijn gekomen. Big up voor jullie allemaal. Dokters. Maar ik heb wel een verzoek aan jullie. Vandaag is 1 november. We hebben nog 12 dagen te gaan totdat het uur is aangebroken. Decision Day. Daar zo in Den Haag bij de Raad van State. Het is erop of eronder. Het enige wat kan gebeuren, dat ze ons niet ontvankelijk verklaren, is om te maken dat het proces verlengd wordt. Een poging om ons financieel dood te bloeden. Want daarna gaan we natuurlijk, wat er ook gebeurt, dan is de volgende stap is de Europese Raad. Eens toch allemaal. En we gaan dat geld bij elkaar krijgen. Net zoals dat we het ook al die andere keren voor elkaar hebben gekregen.
Dus het enige wat kan gebeuren is dat ze het daarom doen. Maar die 3 heren die ik daar heb gezien, die hebben genoeg verstand om te zien dat dit einde verhaal is voor deze karikatuur. Deze karikatuur gaat niet meer bestaan in Nederland. En dat die heren van de pers, vooral die er hier te zijn, wil ik verzoeken om nou eens een keertje werkelijk te doen waarvoor ze staan. Werkelijk hoor en wederhoor toe te passen. Want in dat hele gebeuren zien we iedere keer maar alleen maar voorstanders zien we voorbij komen. En natuurlijk zetten ze af en toe iemand die op ons lijkt. Die zoeken ze op, die selecteren ze om daar zo neer te, in een krant of op de televisie neer te zetten. Om maar te beamen dat ze het goed vinden dat Zwarte Pieter is. En ze zijn het ermee eens. Doe een keertje je werk goed, zou ik zeggen. Ik ben zo klaar. Ik ben zo klaar. Ik heb jullie de belofte gevraagd om daar, dus 12 november, net zoals dat jullie hier zijn. Jullie hebben 12 dagen om je zaakjes te regelen, om te maken dat je baas of meester zegt dat ik ga die dag, ben ik er niet. Ik moet in Den Haag, heb ik een afspraak en daar moet ik dan bij zijn, want ik wil dat jullie daarbij zijn. Ik wil jullie gezichten, wil ik daar zien. We hebben dat nodig om Nederland te laten zien dat het niet gaat zoals in de pers iedere keer uitlegt om een handjevol en een paar dwarsliggers en querulanten zoals ze ons willen betitelen. We hebben jullie daar nodig. Zorg dat je daar zo bent. En laat Nederland goed begrijpen. Laat Nederland goed begrijpen, want daarmee ga ik afsluiten. Anno 2014. Met al die mooie zwarte jongens op die voetbalvelden heeft Nederland nog steeds geen scheidsrechter op het hoogste niveau die op mij lijkt en op die jongens lijkt. En daar heb ik genoeg daarmee gezegd. Dan weten ze precies waar de schoen wringt. Ik dank jullie dat ik in de gelegenheid ben geweest om dit tegen jullie te zeggen.